Dames en heren, het is mij een heel grote eer en genoeg u allemaal welkom te mogen heten namens de nieuwe 4 eigenaren van dit prachtige pand. Links Lise Pijtsma, daarnaast Anneke Beugels, brouwer, huisarts, Lise is fysiotherapeut, Anne Sterk, fysiotherapeut en mijn naam is Paul Beugels, ik ben ook huisarts hier ter stede. Daarnaast een zeer warm welkom voor burgemeester Waanders, die nog maar net kerstver in deze nieuwe Waadhoeken gemeente burgemeester is en nu al tijd heeft gevonden voor deze opening. Het initiatief voor deze verbouwing is eigenlijk gekomen van Anne Sterk. Die belde mij begin 2017 op van, hebben jullie nog behoefte aan een nieuw gezondheidscentrum? Nou ja, wij hadden net al een hele verbouwing achter de rug. We zijn bij Gerrit Krol aan tafel komen zitten. Gerrit die had nog een andere kandidaat voor het gemeentehuis, die haakte af. Dus toen zijn we uiteindelijk toch verder gegaan en hebben we daar voor gekozen om het toch te gaan doen. En dat ging echt super snel. We hebben een traject achter de rug van, nou ja, misschien 3 maanden onderhandelen, wat vergaderen met elkaar. En dat maak je niet vaak mee, dat je hem alle 4 eigenlijk ook er wel uit waren. En de gemeente die heeft een gebaar gemaakt door het voor een hele lage prijs beschikbaar te stellen. Nou, wij hebben met z'n allen ook een gebaar gemaakt om het dan weer te verbouwen. Dat hebben jullie nu hier kunnen zien. En uiteindelijk zijn we heel blij dat het zo'n mooi fantastisch project is geworden. En dan wil ik nu graag het woord geven aan burgemeester Waanders. Beste mensen, wees niet bang, ik heb geen speech voorbereid. En dat gaat hem ook niet worden. Maar ik wil toch wel recht doen aan alle sprekers die vanmiddag het woord hebben gevoerd. Want daardoor hebben we wel een hele mooie inkijk gekregen in hoe dat hier allemaal tot stand is gekomen. Wat daarbij kwam kijken. Raadhuis is natuurlijk een prachtige, mooie naam voor dit gezondheidscentrum. Het refereert natuurlijk aan de voormalige functie. Wat zojuist al werd gezegd, je kunt hier een heleboel raad kun je hier krijgen. Maar het is niet alleen van raad, het is ook van de daad. Er worden hier natuurlijk een heleboel mooie daden verricht, want daar komen mensen hier ook voor. En ik wens iedereen die hier gebruikt, of iedereen die hier een onderkomen heeft gevonden, alle zorgverleners. En dat is een hele lijst, dus ik ga het niet herhalen, want dan vergeet ik er sowieso een aantal zorgverleners. Bovendien zijn er nog wat in aantocht, heb ik begrepen, want het is nog niet helemaal compleet. Maar hulde aan iedereen die dat mogelijk heeft gemaakt. En ook de mensen die gezorgd hebben voor die prachtige aankleding. Die ontzettend mooie foto's van dit gebied. Nou, afsluiten, want dan gaan we geloof ik naar buiten. Waar dan de officiële handeling plaatsvindt. Dank voor die uitnodiging. Eervol dat ik dat mag doen. Nu ik nog maar zo kort hier binnen ben. Ik zou zeggen, als dit typerend is, dit werk, deze klus voor het beeldseigene. Nou, dan komt het hier helemaal goed. Dank u wel, hulde aan iedereen en wat mij betreft gaan we naar buiten voor de officiële handeling. Dank u wel. Zo mooi dat dit mooie gebouw zo'n belangrijke functie, een nieuwe functie heeft gekregen die zo belangrijk is voor de hele Mienskip. En dat het ook nog gebeurd is dat er recht wordt gedaan aan het verleden. Het raadhuis voor raad en daad op allerlei terreinen van de gezondheidszorg, maar ook voor herdenken. En dan zal ik nu proberen om dat te onthullen op de manier zoals dat gedacht is. Gefeliciteerd. Heel erg bedankt, hè? Heel veel succes. Dankjewel. Gefeliciteerd met iedereen.